eerste avondwinkel in Venray. Sportgala met vernieuwd concept. Het is vandaag 6 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Het college van B&B wil 25 starters op de koopwoningmarkt in Venray een starterslening aanbieden. Burgemeester en wethouders stellen daarom aan de gemeenteraad voor om €375.000 nieuw budget beschikbaar te stellen. Aan de provincie wordt hetzelfde bedrag gevraagd. In mei van dit jaar is geld beschikbaar gesteld voor 10 leningen. Het budget hiervoor is nagenoeg op. Vanwege het succes van de regeling wordt er nu in totaal €750.000 budget gevraagd voor 25 extra leningen. De starterslening is in het leven geroepen om het mogelijk te maken dat starters met een lager inkomen een lening krijgen om hun eerste woning te kopen. Definitieve besluitvorming over het vrijmaken van extra budget vindt in december plaats door de gemeenteraad en de provincie. Venray krijgt een avondwinkel. Over enkele weken opent kleine supermarkt C&C zijn deuren. De avondwinkel komt in het pand op de hoek Marktstraat-Schoolstraat. De kleine supermarkt is de eerste in Venray en omgeving. Er bestaat nog geen avondwinkel, dat is de eerste. En zover ik begrepen heb, eerst in heel Noord-Limburg. En ja, het is niet uniek, maar wel uniek in deze omgeving. Maar niet in heel Nederland. Dus als je zei in Amsterdam heb je dat genoeg en grote steden. Ik zal het geen geld aan de markt doen, maar het is iets waar mensen wel behoefte aan kunnen krijgen, zeg maar. De supermarkt zal door de week open gaan van 6 uur 's avonds tot 1 uur 's nachts. Op vrijdag en zaterdag is de winkel tot 4 uur 's nachts geopend. De winkel verkoopt een breed assortiment aan boodschappen, maar met beperkte keuze. Veel variaties zal het niet zijn, zoals ik al eerder zei van... Je zult hier niet 10 soorten tandpasta tegen moeten komen of zo. Misschien 1 variatie, misschien net 2. Wel bijna alles, behalve alcohol. Waarom geen alcohol? Ja, helaas via de gemeente geen vergunning voor gekregen om overlast te beperken en dergelijke. Voor die overlast zijn enkele buurtbewoners bang. Zij hebben een bezwaarschrift ingediend bij de gemeente. Ze vrezen dat de avondwinkel 's nachts hangjongeren zal aantrekken. Ook op Facebook ontstond een discussie over de toekomstige avondwinkel. De eigenaar zelf denkt dat er geen extra overlast door zijn winkel zal ontstaan. Voordat wij hier op deze locatie kwamen, hebben we eerst geïnformeerd bij de gemeente en die hebben ons aangeraden om in het centrum iets te gaan zoeken. Om overlast en dergelijke te voorkomen. Dus we zitten midden in het centrum, waar normaal gesproken sowieso heel veel hangjeugd is en uitgaansvolk. Ja, het zal niet meer of minder worden, het zal gewoon hetzelfde blijven. Ik zie geen verandering in komen, alleen omdat wij hier zijn. C&C gaat naast de avondwinkel ook via een webshop boodschappen thuis bezorgen. De avondwinkel hoopt zo snel mogelijk open te kunnen gaan. Venrayse jongeren krijgen na de zomer in 2013 een nieuw jongerencentrum. De gemeente is op dit moment op zoek naar mensen die mee willen denken over het beheer van het toekomstige gebouw. In januari dit jaar heeft de gemeenteraad Sportpark de Wier aangewezen als locatie voor het centrum. Het jongerencentrum moet in juli 2013 zijn deuren openen. Momenteel wordt er hard gewerkt aan alle voorbereidingen en heeft de architect een ontwerp gemaakt. Het jongerencentrum is een plek waar jongeren tussen de 14 en 23 jaar activiteiten organiseren. Daarnaast moeten er echter ook zaken geregeld worden voor het beheer van het gebouw. Hiervoor wordt een beheerkoepel opgericht. De gemeente Venray is op zoek naar mensen die zo'n beheerkoepel mee willen ontwikkelen. Ook wil de gemeente jongeren betrekken bij de inrichting van het gebouw. Binnenkort komt er meer informatie over hoe jongeren reacties en ideeën kunnen geven over het ontwerp. Het Sportgala Venray heeft een nieuwe naam en nieuwe locatie. De volgende editie vindt plaats op zaterdag 12 januari 2013 in Hotel Asteria en draagt de naam Pelemaas TV Sportgala Venray. Zoals elk jaar zullen de Venrayse sportprijzen in de categorieën van onder andere sportman en sportvrouw worden uitgereikt. De opzet van het gala in 2013 zal echter anders zijn dan voorheen. Het sportgala gaat dit jaar uit 2 delen bestaan. Het tweede deel, het avondgedeelte, dat is het meest bekende deel, want dat doen we eigenlijk al jaren. Daar worden de prijzen uitgereikt. Dat zal dit jaar iets meer in de vorm van entertainment gaan worden. Niet meer zoals de afgelopen 2 jaar met een boksring, maar meer een spelvorm.
En het eerste deel, dat doen we eigenlijk voor aanvang van de sportgala. Dat zal een soort debat worden over hoe sport een rol kan spelen in Venray. En daarmee sluiten we een beetje aan bij een provinciale ontwikkeling. Limburg heeft de Limburgse Olympische ambitie. Daarin werken allerlei partijen samen om te kijken hoe ze sport kunnen inzetten om van Limburg een kansrijkere samenleving te maken op allerlei gebieden. Nou, de uitdaging is om natuurlijk dat ook te vertalen op lokaal niveau. En het leek ons vanuit als sportgala wel leuk om te kijken van nou, hoe kunnen we aansluiten, hoe kunnen wij bedrijfsleven, zorg, onderwijs, overheid en sport samenbrengen. En kijken of wij in Venray misschien hele leuke projecten kunnen opstarten waar sociaal-maatschappelijke winst in zit en waarbij sport dan het leidend voorwerp is. De sporters die zijn genomineerd zullen begin december kenbaar worden gemaakt. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er langdurige perioden met regen. Woensdagochtend is het druilerig en bewolkt. 'S Middags is er veel bewolking en valt er lichte regen of motregen. In de loop van de avond wordt het droog en er is een opklaring mogelijk. De temperatuur loopt op tot 12 graden. Donderdag wordt het wisselvallig weer. Fijne avond.